beneden hier. Rest is in de brand. Hey, morgen, hè? Stop. Ja, ontvangen hoe groot is de groep erop. Ik ben inmiddels aangekomen in de proces, zoals je kunt zien, en ik heb een collega gevonden met wie ik dienstje mee ga draaien. Dat is Joost, maar daar komen we straks even op terug. Gaan we die even voorstellen wat hij doet over team. Naast Joost jullie Tom Nauta. En ja, ik weet eigenlijk niet, hebben we ooit eens wel een, jij hebt wel eens een dienst meegedraaid en heb volgens mij wel een stukje verwerkt in de video, maar dat is al lang geleden, hè? Ja, dat is zeker al lang geleden. Dat is denk ik helemaal in het begin geweest. Ja. Moet eigenlijk, ja, je bent natuurlijk samen met mij wel een beetje het beginpunt geweest van dit. Ja. Ja, ik kwam bij mij in het team. Ik was teamchef in Almere Buiten. En toen komt er een of andere hoofdagent die komt binnen met allemaal wilde ideeën en wilde dingen. En op een gegeven moment heeft dat in geresulteerd dat je heel actief op social media begon te worden met een aantal mensen binnen het team in Almere Buiten. En ja, dat heeft zich uitgebouwd en uitgebouwd. En uiteindelijk heeft dat geleid in een YouTube-kanaal. En ik weet nog dat ik me daar echt kapot van geschrokken ben, want toen je, toen je ermee begon, toen hebben we het erover gehad van hoe gaan we dat nu eens even regelen. En toen zei hij van joh, ik heb wat beelden geschoten van de meet and greet, die was toen net geweest. En dat is volgens mij je eerste filmpje geweest. En ik zou toen op vakantie gaan. En binnen de kortste keer had je daar 25.000 of 30.000 abonnees op. En dat ging zo hard dat dat was allemaal in mijn vakantie gebeurd. Dus daar werd ik als het ware mee overvallen. Het was wel een hit. Daarmee konden wij de verbinding echt met de buitenwereld op een andere manier creëren dan we gewend waren. Nou, ik zat er echt wel licht in. Dus uiteindelijk ja, zijn we daarmee doorgegaan. Ja, heeft het echt wel tot een groot succes geleid, denk ik. Het ging mij erom van, ik merkte dat wij lang niet altijd in staat zijn om de goede verbinding naar buiten te maken. Wij denken wel dat we het heel goed doen, maar vragen we dat wel eens. En het gaat echt om verbinding binnen politiewerk. Openheid en transparantie, ook laten zien wat niet goed gaat, want alles gaat niet perfect. Maar daar kunnen we wel van leren. En als je dus anderen erbij betrekt, en vooral van de buitenwereld, de inwoners van de stad of van de dorpen zoals ik hier nu zit, ja, dan ga je echt beter politiewerk ga je maken. En dit is een prachtig mooi middel om te laten zien wat we doen. Nou ja, ik denk dat jullie nu ook wel doorhebben waar ik mijn mentor en kennis vandaan heb gehad toen ik ooit zelf bij de politie begon. Dus Tom, dankjewel voor de wijze woorden en lessen afgelopen jaren. Maar dan nu even het ezelbruggetje. We zitten nu in, ik zei het al, de DNU is het. Goed zo. Ik ben nu teamchef hier geworden. Ja. Hoe is dat gegaan? Ik had wel bijna 9 jaar in Almere als teamchef gezeten. En zoals ieder mens, zoals jij uitdagingen pakt, doe ik dat ook. Op het moment dat denk ik van nou, het wordt tijd om inderdaad een stap verder te maken. Een andere stap te doen. En dat is de DNU, Dronten Noordoostpolder Urk geworden. Een totaal ander gebied dan Almere Buiten. Ja. Die me ook vragen van, hoe vind je dat hier? En mijn eerste wedervraag zal zijn, wil je nu dat ik een vergelijking maak? Want dat moet je niet gaan doen. Als je die vergelijking gaat maken, dan ga je niet appels met peren vergelijken, zeg ik altijd. Nee, dan ga je appels met peren uit verschillende fruitmanden vergelijken. Ja. Want dat is het verschil. Moet je kijken wat je hier hebt en waar je hier als politiewerk, hoe je hier aan de verbinding kunt werken. En dat is een hele andere soort van verbinding dan ik in Almere Buiten heb gezien. Ja. Nou, en dan ben ik blij dat ik jongens zoals Joost hier in het team heb, die dat ook ontwapende manier op social media ook laten zien van, hey, hoe gaan wij die verbinding met de buitenwereld creëren? Hoe gaan we er ook voor zorgen dat de buitenwereld verbinding met ons creëert? Want dat is wederkerig. Dat moet van twee kanten komen. Nou ja, Joost zegt van, joh, jij kent Jan Willem toch? Ik zeg, ja, die ken ik inderdaad. En nou ja, ik heb met Jan Willem wel een paar dingetjes gehad. Dus ik heb nog wel een van hem te goed. Ga straks vooral met Joost kijken wat hier binnen politiewerk te halen is. Het zal weer anders zijn dan in een grote stad waar je soms filmt. Nou, wij gaan met Joost straks even in de auto verder voorstellen en wat dingen vragen. Maar dan denk ik dat we de auto klaar maken. Nee, maar goed. We zitten in de auto zoals je kunt zien en we hebben net een heel verhaal gehoord van Tom en in dat verhaal hebben we natuurlijk Joost al een beetje voorgesteld. En voor de kijker Joost, wie ben je? Wat doe je op het team? Joost van 31 jaar. Ik zit nu een maand of vijf op het team DNU. Mm-hmm. Dus dat is Dronten, Noordoostpolder en Urk. Een van de, dacht ik als ik het goed zeg, van de grootste werkgebieden van heel Nederland. Wat Tom ook aangaf, we hebben echt allemaal dorpjes in de omgeving zitten. Mm-hmm. En noem bijvoorbeeld dat, je rijdt in Krachenburg, wat ook bij ons hoort. En er is een melding in bijvoorbeeld Rutte. Ja. Dan ben je zo echt een 20 minuten onderweg met toeters en bellen.
Dus ja, dat zijn beste afstanden. Dat heb je in Amsterdam niet. Voor nu, we zijn nu in Emmeloord, dat is het bureau in ieder geval. Ja. Waar hebben jullie nog meer bureaus zitten? Weet ik niet, of is alles vanuit Emmeloord? Nee, een bureau in Dronten zitten. Mm-hmm. En we hebben een bureau op Urk. Okay. En op Urk zitten voornamelijk alleen de wijkagenten. Dus er zijn wel wat meerdere locaties waar we kunnen aanrijden als er meldingen gebeuren. Ja, absoluut. Dus voor nu hebben we nog geen melding. Tenminste, de collega's gingen net uit voor een reanimatie, geloof ik. Hè? Ja, klopt. En voor de rest gaan we het zien. Zaterdag wat er nog gaat brengen. Ben benieuwd. Ja, ik ook. Ja, dat geloof ik. Ja, dat is een Urke vrouw en alle Urkers die om zijn gekomen door middel van schipbreuk op zee, die staan hier op die stenen met alle namen erop. Juist, ik moet zeggen op Urk trouwens, heet dat hier. Het ligt heel gevoelig geloof ik, op Urk in ieder geval. Ja. Ik wil namelijk zeggen in Urk, maar goed, we waren op Urk. Terug in Emmeloord inmiddels, want we hebben zojuist een melding gehad. Ik ben even kijken, want we zijn er al bijna geloof ik. Nee, niet helemaal. Dat gaat om iets in de relationele sfeer, iets met kinderen en gescheiden ouders. Dus we gaan even het verhaal aanhoren. En ik had net al in het systeem gelezen dat het een langslepend conflict is. Dus we gaan even kijken wat we daar nu... Ze willen graag naar de politie spreken, want er speelt kennelijk wat. Dus we gaan het verhaal even aanhoren en kijken wat we kunnen betekenen en of we wat moeten doen in dit geval. Oh, ik ben echt een politie ding. Ja. Ja, José, we hebben het verhaal even aangehoord. Wij zijn weer inzetbaar. Ja, je hoorde het net al een beetje Joost vertellen. We hebben terugkoppeling gedaan aan de meldkamer. We zijn even gesprek geweest met deze familie. In dit geval is het wel lastig dat mijn moeder en vader hebben allebei hebben kinderen. En die relatie is uit elkaar. Alleen nu is er wat getouwtrek om de kinderen. In dit geval heeft mevrouw gezegd, ik neem de kinderen mee naar Polen. En daar was die meneer het dan niet mee eens. Er is al wat contact over geweest, ook met juridisch en met advocaten en met de wijkagent. In dit geval zou mevrouw maandag een afspraak hebben met de wijkagent. Maar nu zei meneer vandaag, ze is alsnog naar Polen gegaan. Lastige situatie, want wij kunnen natuurlijk nu niet naar Polen rijden om die kinderen terug te halen. En het gaat er ook om dat beide hebben nog steeds het gezag. Dus het wordt wel misschien een heel erg juridisch verhaal. Dus we hebben nu een aantal opties voor meneer en mevrouw, in dit geval de meneer, op tafel gelegd. Die gaan nu even contact opnemen met zijn advocaat. Misschien dat er straks nog op een later tijdstip aangifte moet gedaan worden van onttrekking naar ouder gezag. Maar dan moeten we eventjes goed, dat kost gewoon een hoop tijd, dus moeten we even goed inplannen en wegzetten. In ieder geval wat voor ons nu belangrijk is om te zorgen dat de kinderen natuurlijk niet in levensgevaar zijn. Nou, dat hadden we nu de indicatie, ook vader niet, dat dat zo was. Dus dat is even een belangrijkste prioriteit. En wij gaan een en ander vastleggen en dit gaat nog heel wat tijd kosten van een aantal instanties en dergelijke en zo. Ja, dat is zo. Dus dan gaan we verder de dienst in. Kunnen wij er hierin? Ja hoor, maar ook eigenlijk wel achter de rug even voor jullie open doen. Zou je even mee naar buiten willen lopen? Gaan we daar een gesprek hebben? Ja, dan ga ik aan de rest zoeken. Ja, maar je mag zo door in de mee, dus. Goeie Hallo. Dan heb je even een idee gemaakt. En hij wordt boos op mij en hij zegt, jij met je grote mond en je mag nu uitstappen en dit en dit. Ik zeg, waarom dan? Ja, je moet kapjes niet open. Dus ik ga hem maar zo. Ja, we zijn onderweg. Ja.
zijn onderweg naar een eenzijdige aanrijding op de Oosterringweg richting Luttelgeest. Er zou een auto in de sloot liggen. Maar ja, verdere informatie hebben we nog niet, dus we gaan even kijken. Ik ga even kijken of je nog iets van pleisters aan boord hebben. Meneer die heeft zijn hand gekost. Gelukkig valt het mee. Ja. Zo vies ben ik. Ja, ik ben drie keer door de sloot heen gegaan. Ik ben toch een beetje... Onderweg naar een nieuwe melding. Een melding in ieder geval op Urk, ja, moet ik zeggen. Ik moet er nog even aan wennen. Maar er zouden vier personen verkleed als Zwarte Piet in de winkel lopen. En die hebben daar veroorzaakt overlast. Ze zouden ook met snoepgoed gooien door de winkel heen. Eigenaar van de winkel, ik lees ondertussen even mee op het schermpje, heeft ze aangesproken. De groep is nu uit de winkel. En we hebben de politie gebeld. Dus we gaan even kijken of we die persoon nog kunnen aantreffen. En even uitzoeken wat nou echt de overlast is en of dat iets is waar we verder op mee kunnen als politie. Maar we gaan even zoektocht maken in de winkel. Ik kan ook zeggen, in het gebied. Dus even kijken, misschien hebben ze ook nog een schimmel bij zich. Ik ben met ze. We zitten weer eventjes in het voertuig, want we zijn hier op de haven van Urk. Ja. Urk. Nou, en er is hier een protest eigenlijk, zo moet ik het zien, tegen het vuurwerkverbod, wat ik nu begrepen heb. Dus heel veel, vooral jonge lui eigenlijk, die met auto's komen. Ze hebben net wat pellets in de fik gestoken, dus de brandweer is net om te blussen. Alleen, je merkt gewoon dat daardoor hele grote groepen op straat zijn, denk ik wel een mannetje of 200. Niemand houdt afstand. Dus dat is wel lastig. Dus we zijn nu even aan het overleggen met de OVD van hoe kunnen we hier, wat gaan we hiermee doen? Moeten we wat aan doen? Hoe gaan we dit handhaven? Dat is wel een opgave, denk ik. Dus even een afwachting hoe we wat nu verder. Ja, bedankt. Zij 21.04?
Dan gaan we vierkant laten takelen door LCM als hij uitgebrand is. Ja, nee, dat is ontvangen. Ja, als u vast die in kennis was. Huh? Ja, toch? Bij 0493 over. De 2014 met het team, plaatsen Wilhelminapark met de brandweer. Dit nummer 1, hoor. Pas op. Dan. 45 per plaats. 45 CT. Met een 06. Als ik het goed begrijp, zit momenteel vooral de angelomgeving de Wilhelminapark. Ja, dat vond je om zee. Ja, dat klopt. Wordt het afgevoerd? Hij wilde eerst horen van dat naam. Ja, die beuk 2091. 2091, geen 2091 over. Ik denk dat we hier, als we genoeg mensen hebben. 2091. Bent u in de gelegenheid te bellen met de 2104? Een en ander uit deugd. Mogelijk gezien dat even met de meenemer. Zitten weer eventjes in het voertuig. We waren juist bij die melding dat er in eerste instantie bij de haven een grote groep menigte zich verzamelde. Dat had ik eerder al verteld. En ondertussen achter de schermen waren de OVD, de HVD en een aantal andere officieren van diensten, zeg maar, heel druk het overleggen wat we gingen doen. Toen kregen we een melding van een autobrand. Dus ter plaatse gaan we de brandweer. Nou, eigenlijk merkte dat die hele groep uit de haven daarin was verplaatst. Toen is de brandweer bekogeld met vuurwerk en nou ja, toen hebben wij daar geprobeerd met z'n tweeën in eerste instantie een half soort linie tegen een mannetje of een paar honderd wil te vormen. Toen werden wij weer ook bekogeld met vuurwerk. Het verbaast mij dat wat voor een bijzondere setting dit was. En kennelijk heeft het allemaal te maken met het demonstreren het vuurbod verbod en een aantal andere dingen die afgelopen tijd hier hebben afgespeeld. Ja, een bijzondere situatie. Inmiddels waren we met z'n vieren in totaal tegen, nou, we konden ook niet veel beginnen, want in de verte werd over vuurwerk afgestoken en naar ons toe gegooid steeds. Maar ja, achter de schermen de collega's en de OVD zijn steeds erg druk bezig. Wij zijn nu, de auto is geblust, dus die wordt later opgehaald. Wij zijn nu allemaal weg uit het gebied en we gaan even kijken hoe dit verder nog ontwikkelt. Ja, dan gaan we hier niet uit, voor de brandweer. Wat is dat hier? En dan worden we bekogeld met flessen. Nou, we zien op geen schade, een klein beetje lakschade, wat eieren op de auto en wat snippers van het vuurwerk. Dat valt mee. Wat is juist weer een melding dat op dezelfde locatie eigenlijk waar die auto in de fik was gestoken, nu weer een... ja, het was een kliko of iets in de fik gestoken, iets waar ook weer de brand naartoe ging. En er was ondersteuning van de politie weer gewenst. Toen we daar ter plaatse kwamen, hoorden dat er eerdere collega's iets eerder waren. En die zeiden, we worden hier met de brand weer bekogeld, dus die hebben zich teruggetrokken. En uiteindelijk waren we daar met de auto, en jullie hebben wat de beelden konden zien, werden wij ook bekogeld met vuurwerk. En ik hoor inmiddels ook dat de collega's zijn bekogeld met glas en ook eieren. En wat er nu gebeurt is, we gaan even een verzamelpunt opzoeken met z'n allen. En er zijn collega's vanuit Utrecht inmiddels onderweg en ter plaatse vanuit Almere, vanuit Kooi-Vechtstreken en vanuit Zwolle. Dus we gaan even een plannencampagne maken.
En dan gaan we even horen wat er gaat gebeuren. En dat is natuurlijk achter de schermen zijn er heel veel mensen bezig. Dus er worden wat lijntjes uitgelopen, zoals het heet met de politie, om te kijken van wat is nu het plan wat te gaan doen. Het lijkt erop dat ze steeds dingen in de fik gaan steken en de brandweer daarop en politie bekogelen. Ik moet zeggen, van die klap in die auto, volgens mij kwam het echt net naast de portier. Ik ben heel benieuwd hoe de beelden uitzien, want dat weet ik nu niet. Maar volgens mij klonk het, tenminste, ik voelde hem in ieder geval in mijn oor de druk, zeg maar. Ja, ik had het idee inderdaad dat hij gewoon links bij mij ontplofte. Ja. En dit ging wel heel hard. Bizar. Ja, heel bizar. We hebben zojuist een korte briefing gehad hier op het bureau van Urk, of van het politiebureau van de Urk Politiepost. En wat er nu eigenlijk gebeurt is even een stukje uitleg over bevoegdheden, zeg maar. De teamchef hier, dus zeg maar de baas even van dit gebied, Tom Nauten, die jullie eerder in de video gezeten hebben, die is nu in overleg met de officier van justitie en de burgemeester, een zogenaamde driehoeksoverleg, om alle toestemmingen en bevoegdheden te regelen en af te stemmen, joh, wat gaan we nu precies doen? Er is ook besloten dat wij nu in dit uniform niet kunnen optreden tegen deze groep in het kader van de veiligheid, omdat er zwaar vuurwerk wordt gegooid, wordt glas gegooid. Wachten wat er verder gaat gebeuren, dus we zijn even in de status quo, zoals het heet. En ondertussen wordt er gemonitord naar de groep hoe dat zich verder ontwikkelt. En het lijkt nu een soort van stabiel. Dus ze staan daar met een paar honderd man en er wordt vuurwerk afgestoken. En hier nou wat kliekers in de fik. Maar voor de rest is het ook weer een soort van rustig. Ja, het klinkt misschien een beetje raar, maar dat is de ontwikkeling die we nu zijn. Dus ja, we gaan het eens even aanzien, toch? Ja, ik denk het ook. Ik wil wel heel veel, maar... Nee, het is gewoon een hele lastige situatie. Je wil natuurlijk de openbare orde en veiligheid weer... dat het weer goed wordt teruggebracht. Ja. Maar ja, goed, dat is op het moment niet het geval. Dus ja, dan moet je inderdaad met meerdere partners en collega's bij elkaar om te gaan overleggen van hoe gaan we dit aanpakken. En ja, wat de OVD terecht zegt, ja, weet je, onze veiligheid gaat voor. Maar ja, dat moet natuurlijk ook gehandhaafd worden, want dit kan natuurlijk ook niet geaccepteerd worden. Ja. Misschien dat sommige vrienden nu wel eens in één keer lekker prima laten zijn eigen buurt affikken of afbranden of slopen. Dat zou je kunnen denken. Als je het in je eigen nest vervuilt, hè, dan is het je eigen probleem. Alleen wat we nu ook merken is dat er echt wel buurtbewoners naar ons toe zijn gekomen en zeggen, joh, luister, geen meer wat doen, want onze auto's staan hier ook in de wijk. En straks hebben we daar schade aan of gaan er ons ruit uit. Dus die maken zich ook wel wat zorgen. Dus er moet ook echt wel een plan komen en opgetreden worden. Dus we gaan het zo zien. Het bos is in de brand. We staan tegenover de vishandel. De handel voor de brand eruit komt kijken. In principe hebben we naar de grond geweest geduwd. Ja, ontvangen. Hoe groot is de groep nog ongeveer? Het DEF is bereid zich. Ik denk een mannetje op. In de gaten zich verspreiden. MD-2103 al. Ja, zo. Zo, we zijn inmiddels weer terug op het bureau. Het is nu een uurtje of één trouwens, bijna geloof ik. En even terugkomen op die melding van net. Volgens mij het laatste wat ik verteld had was dat we ons even terug gingen trekken. Groeperen met z'n allen voor een soort debriefingplan van aanpak maken.
En dat er achter de schermen, dus in het driehoek overleg wat ik eerder vertelde, werd overlegd. Dat is dus de burgemeester, de officier van justitie en de teamchef hier van het team vanuit de politie. Om te kijken van ja, wat kunnen we doen en wat mogen we doen. Nou, er is toen overweging geweest om bijvoorbeeld de mobiele eenheid in te zetten. Uiteindelijk is aan het overleg besloten dat de mobiele eenheid niet ingezet mag kan worden. Nou, er zijn allerlei overwegingen waarom dat in dit geval nog niet gebeurd is. Dat weet ik zelf ook niet waarom niet. Maar in ieder geval, het resulteerde wel dat we daar verder op dat moment niet zoveel meer konden doen. Behalve even afwachten hoe de situatie zich verder ontwikkelt. Er zijn wat collega's in Burg geweest, die hebben daar eigenlijk de hele tijd polshoog genomen van ja, wat gebeurt er nu eigenlijk allemaal. En die hebben dat gemonitord. Nou, in die zin is het enigszins ja, een soort van veilig verlopen dat ze in een bepaalde, op een rotonde een fikje hadden gestoken en daar vuurwerk hebben afgestoken. Maar het was voor ons te onveilig om daar als politie nu te gaan optreden in dit uniform, zeg maar. Zeker omdat er zwaar vuurwerk werd gehoord. Dus die overweging wordt gemaakt in het kader van de veiligheid. Hebben we toch denk ik 2 uurtjes moeten wachten, zo geloof ik, hè? Ja, wel. Van hoe dat verder ontwikkelt. Want ik zei, ja, wordt dan wel gemonitord, wordt continu ook overlegd hoe of wat. En wat is dan de handigste en de beste oplossing? Nou, achteraf kun je er natuurlijk heel makkelijk over oordelen, maar op dat moment ja, moet je keuzes maken. Uiteindelijk hoorden we dat het wat rustiger was. Dat alleen maar de harde kern, om het zo maar even te noemen, die misschien de overlast veroorzaken of de aanstichters waren, daar nog aanwezig waren. Nou, toen hebben we gezegd, oké, we gaan nu als politie optreden, omdat het overzichtelijk is en dat we dat met de mensen die we hadden nu veilig konden aanpakken. En ook dat er werd gezien dat de vuurwerk inmiddels redelijk op was, in ieder geval de voorraad. Het leek er in ieder geval op dat ze niet veel vuurwerk meer hadden. Dus zijn we daar gaan optreden, konden brandweerveilig zijn werk doen. Nou, die heeft de laatste 2 brandjes geblust. Uiteindelijk, schade valt volgens mij ook al mee. Er is 1 lantaarnpaal of nee, zo'n wegdingbewijziging gesmolten. En er zijn ook boxages in de brand gestoken. Dus dat viel gelukkig enigszins wel mee. Een hoop mensen waren zelfstandig aan huis gaan. En de laatste harde kern, jeugd of mensen die daar waren, zijn toen door de collega's weggestuurd. Zegt het goed zo? Mooi samenvatten, denk ik. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, ja. Inderdaad. Ja, nog een brandweerauto die nog vernield was. Die had nog een deuk in. Ja, dat is denk ik een goede samenvatting die je hebt gegeven, ja. Maar nu, ik vraag altijd een beetje aan het einde van de video. Is dit een realistisch beeld van hoe hier, als het basisteam alles te werk gaat? Nou ja, goed, hè, in het begin van de dienst natuurlijk zeker. Ja. Het normale politiewerk, het stukje handhaven, hulp verlenen, wat natuurlijk op het moment heel erg speelt. Uh-huh. Dus dat heb ik je willen laten zien. Ja. Net zoals het mooie gedeelte van Urk op dit moment. Want ja, het wordt nu een beetje natuurlijk negatief in beeld gezet naar aanleiding van vandaag. Ik zeg, dat doen ze wel heel erg zelf, hoor. Ja, want, absoluut. Je kon er niet mee praten, zeg maar. Nee, dat is dan heel jammer. Want ik denk dat je als politie zijnde en helemaal uit uithangbord van jouw vlogs, is het ook leuk om juist de goede kanten van zo'n stad of dorp als Urk te laten zien. Ja, waar we ook mee begonnen, zo langs de dijk en de mooie plaatjes. Nou, de foto's met de kinderen, krijg een leuke reactie op Instagram en dan helaas moet het zo omslaan. Ja, dat vind ik wel echt gewoon heel erg jammer om te zien. Maar dan hoor ik wel dat het nu afgelopen zaterdag altijd een beetje zit. Ja, op momenten. Een soort vervelende traditie is misschien. Klopt. Ja, ik weet niet waar het aan ligt. Maar ze hebben kijk, een beetje de pik op ons of zo. Want de ruit van het politiebureau zijn vorige week al ingegooid. Worden telkens caravans in de fik gezet. Ja, je hebt natuurlijk een beetje die coronamaatregelen enzovoort, waar ze kennelijk wat moeite mee hebben, omdat de barretjes worden gesloten. Ja, en dan gaan ze het opzoeken op straat. En dan zijn wij helaas de pineuten. En wij hebben het afleidings. Ja, dat dit de mindere kant van Urk is geweest van goed, het is gelukkig niet elke dag zo. Ja, gelukkig niet. Nee. Het baasteam staat niet alleen in Urk. Dus, nee, absoluut niet. Nee, verder is het een hartstikke vredige omgeving. Dan wil ik jou weer bedanken voor de uitnodiging. En Tom is nu helaas weg. Tom, nog bedankt voor de uitnodiging. Ik ga er wat moois van maken. Dus je bent nog wat toe te voegen of zullen we gewoon afsluiten? Nou ja, eigenlijk niet. Dat was het. Ik vond het leuk dat je er was. En ik hoop dat je... Ik was nog een keertje terug. Ja, goed zo. Jullie weer bedankt voor het kijken. Laat me een duimpje als je het niet gedaan hebt. En dan zie ik jullie weer de volgende video. Later.